Goeiedag. Ja, goeie. Mooi we even bij jou zien. Ja, het is mooi waar. Het is alleen wat koud. Maar dat kan wel dus de was weer boeten. Ja, dat is wel lekker hè. Ik ga het altijd boeten, ja. Nou, zie ik dan jij erop heen. Maar ik hier eerst de volleybal in West en zo, dan ben ik wat letter. Je moest nog de volleyballen? Ja, Dat doe je nog dat altijd. doen we mensen, ja. Ja. Dat is wel leuk, ja, dat is hartstikke leuk. Ik zeg soms wel eens, nou, ik ga er haast mee op, maar want het werd wel een beetje minder. Ja, Wat wordt dan minder? ja, dat werd ik al een beetje minder. Maar, Wat dan? nou, in mijn jerm zei ik, ik wil altijd wel aardig goed afslaan, maar ik had iedere keer wat aan de jerm. En ze nou wel dat zo goed. Maar dat ben al je vrouwen van jouw leeftijd. Ja, en Wally, die had beiden. Ja, ze had toen opgericht boven de 50 of de 60, ik weet het, ik weet toen een goede 60. Toen ging ik aan, en toen begon ik 65 denk ik toen. Maar ja, het werden nog alle relaties. En dan komen er geen jongen meer bij. En die willen net meer bij die oude mensen. Nee, maar de jeugd had hier wel een groep. Dus, maar het zijn alle hier wel boven de zondag. Er zit hier op het hoekje een beetje blauwe. Goeiedag. Ja, dat is weer wel. Ik ben met eten aan de gang. Je moet alles gaan. Dus ze moet haast binnenkomen. Ja, ja. Je moet nou, ja, we worden branden doen. Wat zit er op het menu, Joet? Wat sap. En we moeten zetten. Zo. Gezond eten. Nou, lekker eten, Ja. zou ik zeggen. Ja, dank je.